We zijn wel bezig met een nieuwe single en een nieuw album. Die komt april uit, dus we zijn druk bezig. Ja, dat ik er genoeg van heb. Hè? Van niet van mijn vrouw, maar van een vrouw. En ja, ik heb er genoeg van. En ik heb veel pijn gehad en nu ga ik er weer voor. De clip is er al, dus we zijn druk bezig. Dus. En ik zeg al net, een nieuw album, die komt april uit, dus daar hebben we nog verder geen clips van. En daarbij ben ik nog in Duitsland bezig. Heb ik net een nieuwe single uit in Duitsland. En die gaat heel goed eigenlijk. En het album in Duitsland komt ook. Dat gaat in juni komen. Dus we zijn druk bezig met voorbereidingen. Het is toch altijd wel, als iemand uit Nederland komt, zeggen ze dat dan de Duitsers dat toch wel heel erg leuk vinden. Maar ja, ik had eigenlijk niet op gerekend dat het nu al zo positief zal zijn. En, dus ja, we gaan nu komen gelijk. Eigenlijk was de bedoeling een singeltje, maar nu gaat het zo goed. Komen gelijk met een heel album uit. Dus. Nee, ik heb nog eigenlijk helemaal niks gedaan in Duitsland. Alleen maar een klein beetje promotie voor de single. Maar nu het album uitkomt, dan gaan we echt vol aan de bak. Dan gaan we echt, ik kan wel 6 maanden of zo alleen maar promoten. Dus dan heb ik het ook heel erg druk. Ik heb wel al een tv gedaan in Duitsland, Oostenrijk eigenlijk, om precies te zijn. En ja, met het album dan gaan we ook echt promoten met pluggers die erop gaan, op het album gaan. En dan ben ik ook zelf in Duitsland, dus dan is het ook al wat makkelijker. Nu ben ik natuurlijk toch in Nederland. En ja, als je iets moet plannen, meestal is het richting München waar ik heen moet. Ja, of je moet vliegen of je moet met de auto. Maar het is allemaal wel vrij lastig plannen eigenlijk. In Nederland dan heb je het zo gepland. Maar we gaan er vol aan de bak, dus we zullen zien. Nee, want ik heb in april ook een album in Nederland uit. Alleen zal ik door de week toch wel heel vaak in Duitsland zijn. En ja, misschien ook 's weekends soms dan ook wel. Maar ik probeer wel Nederland erbij te houden, ja, natuurlijk. Of tenminste, ik hou gewoon Nederland erbij.